Ik heb dit neergezet op verzoek van Oerol om op de Strekdam echt een boegbeeld neer te zetten waar 150 man zich kunnen ontmoeten. Als een soort ontmoetingsinstallatie in samenwerking met de componist Pierre Sauvageau. Zodat zij zeg maar zouden kunnen luisteren naar zijn compositie. Dus, en ik heb eigenlijk de Strekdam gebruikt op verzoek van hun als beeld, als landschapsvorm om daaruit op te stijgen met deze zeg maar, ja, installatie. Een soort geraamte dat zich eigenlijk langzaam verheft uit de dijk. En klopt het dat deze passage, dat die bij de volgende Oerol, dat die weer verder doorontwikkeld wordt, om het zo maar te zeggen? Ja, deze installatie zal nog op andere Oerols zeg maar, verschijnen en dan zullen andere kunstenaars zich daarmee gaan verhouden, dus zeg maar, daarop gaan reageren. Dus dit is eigenlijk een soort aftrap voor de komende jaren en zal dan ook weer als boegbeeld gaan dienen waarschijnlijk voor Oerol.